Aovendj, dames en heren. Japan is een land met een rijke cultuur en historie. Ik nummer het verder. Sushi, de mingvaas, de Japanse tekenkunst en natuurlijk de bonsaiboom. Ja, bonsai is de kunst van het kweken van mini-buimpjes, die dankzij geduld en precisie maar eeuwen oud lijken. Ja, ik ben een enorme fan van bonsai, want de rust en de geduld die ze ervan kiezen, terwijl ze die kleine wezentjes observeert en ze groeien. Hè? Ja, dat betekent niet. Maar ja, natuurlijk, ik weet niet alles van bonsai af, dus ik heb er de minste uitgenodigd met heel veel kennis van de cultuur van Japan. En nu nog met op een boeiende reis door het land van de reizende zon. Hier is er doctorandus Shankai Konings. Oh ja! Mogen ik Shang zeggen? Hi Theo! Ja, natuurlijk. Shang zeg ik. Zou je ons kunnen vertellen over de bonsaiboom? Zeg, ik zie het de zwarte bandje. Zeker meneer, en hiervoor heb ik de bruine bandje, daarvoor heb ik de witte bandje. En daarvoor? Veel niet ook zijn. Zeg, ja, ik zie, kijk, je hebt jarenlang in Japan geleefd. Ja. En je hebt zelfs niet ook karateles gehad, ja. Kun je ons eens vertellen over dat prachtige land Japan? Jazeker vind ik dat wel. Japan is geweldig. Er wonen allemaal Japanners. Nee. Ja. En ik heb de les gehad van de allergrootste grootmeesters van de karatevechtsport. Zo. Er was een moment, zo'n grootmeester, hij was, hoe groot zal hij zijn geweest? Zo groot zal hij zijn geweest. Die stieg in het midden en hij kwam in een gevecht. Met zes mensen. Nee. Beun, zo groot. Massieve kerels. En die vielen hem allemaal in één keer aan. Nee. Ja. Ja, en toen? Gooiden hem hartstikke in. Zeg. Maar, die bonsaipuntjes, zou jij ons nog over kunnen vertellen? Hoe? Nee, die bonsaipuntjes. Zeg, maar even terug naar Japan. Hè? Stel, je loopt door die straten in Japan en in één keer springt er een mens op de struik met een geweer erheen. Ja, wat doet je dan? Ja, dat is schädig. Met een zeepgeweer? Nee, 7 kleuren is goed. De bonsai... Nee, even... De bonsai... Oh, ja, natuurlijk. Doe eens nu die veersteen rond door de midden houden met de blote heen. Meneer, dit is massief staal. Nee. Dit is ene blok beton. Ik voel hier geen pijn. Nee, het is getraind. Dat is een moordwapen. Is dit. Ken je het? Het is de verkeerde hand. Maar goed, we zitten hier allemaal samen weer. Nu lijkt het net alsof karate een vechtsport is, maar dat is het niet alleen. Het is natuurlijk ook, meneer, om dich te kunnen verdedigen. Ik heb een paar attributen bij mij om te laten zien wat er allemaal mogelijk is. Ja? Ja. Dus, en denk eraan, ik heb geweldige reflexen en ik ben erg lenig. Dus, zou je me even willen helpen? Ja.
Wat we nu gaan doen is, ik ga niet dadelijk staan. En het is de bedoeling dat jij mij aanvalt. Met deze balk. En je komt nog hier en dan valt je niet aan. Dat is de bedoeling. Ja, ja. Maar ik moet eerlijk zeggen, ja, ik ben niet zo goed in het houden van mensen. En dan helemaal met zo'n blok. Meneer, zoiets kunnen we niet. Zoiets kunnen we niet. Dus op het moment dat jij mij gewoon aanvallen, dan sta ik niet klaar. Te wachten. En dan doe ik de verrassingsaanval. En dan dreef ik me rechtsom. Of links. Ja, dat bepaal ik daar. Misschien word ik wel moe. En dan hou ik de wandeling af. Dan steek ik zo de ogen moet. En een fractie van een seconde. Dus, dat gaan we doen. Ja, ja. Ja. Maar ik zie dat je het schoon aan hebt. Dus de bedoeling dat ik het bang niet, dat ik niet weer aankom. Oh. En dat doe ik schoon aan. Dus doe het eens even goed, meneer. Oké. Ja. Doe het rustig. Ja, ja. Dus, kijk met hier staan. Hier staan. Ja, hier met de sticker. Ja. En wanneer hier staan. Ja. En als je dan zoiets aan denkt, ik heb snelle reflexen, denk je, Ja. worden in de gaten. Ja. En ik ben lenig. Dus, ik ga niet staan en ik wacht op je verrassingsaanval. En ik ben niet zo losjes op mijn been. En als je zo biedt. Was dat zo goed? Dat is het toch? Dat is echt goed. Ja. Kind je kusje? Nee, dat is niet heel genoeg. Kusje. Juist, dat moet ik hebben. Doe maar op die schoenen aan. Ja, doe die schoenen aan. Dat doen we toch opnieuw doen. Nou, doe het volgende. Ja. Wat hier staan we, wie daar sticker. En dan kom je aan. Doe een even voor. Ja. Die goed, dan moet je dat. En dan ook. Ja, ja. Ja? Dus dat ik heb snelle reflexen. En ik ben erg lenig. Ja. Maar ik moet wel met twee kijken. Dat is goed. Ja? Goed. Dus, Zit je er klaar voor? ik ben er klaar. Ja, ik ben verrassingsaanval. Maar ik moet je. Ik ben klaar. Ik moet eerlijk bekennen dat ik het langzamerhand wel leuk begin te vinden. Dit is de aanspoelplaats. Oh, dat was de aanspoelplaats. Kindje zingen? Nee, ja, dat goed, maar wat wil ze dat ik zing? Maar ik zoek die gewoon of nee, goed, maar ik doe het weer voor. Ja? Ja? Kom je aan, met de schoen hè? Met de schoen. Je moet niet besluipen, maar met veel kabel. Dat is de bedoeling. Wat ze te open willen maken. Ja? Ja, ja. Onthoor je? Ja, ik weet het. Wie de sticker? Wie de sticker? Nou, kan ik beginnen? Ja, oké. Wat, zus, de overwinde maandje. Zeg, zullen we dit nog een keer doen? Met een blinddoek. En een dikke troon. Ik weet het beter gemaakt. Weet je waarom dat ik zoveel van die Bontje heb gehouden? Nee. Die blieven leeg bij die geweest. Ja. Die zijn er altijd geknipt goed. En die blief ook heel erg zen. Oh.
dat was wel mijn nu hobby werden, denk ik. Nou, maar kom maar naar.